verstoot, toch? Oh ja, maar hoezo ga je ineens toch zo stoer staan? Ja. Oh, fuck! Welkom en tof dat jullie allemaal kijken naar Day One. Mijn naam is natuurlijk JJ Borske en vandaag gaan we trainen met een oude bekende, Costello van Steenis. Ik ga met hem een MMA workout doen, als we het zo heel simpel mogen zeggen. We gaan vandaag gewoon echt naar de kloten. Ik hoop dat ik het bij kan houden. Ik hoop dat jullie er wat van leren. En aan het einde van de video ga je zien of ik het heb overleefd. Oh, de vorige keer was dit ook zo heftig. Ik ben de gym binnengelopen. De mannen staan al een beetje warm te worden. Ik ga mijn zoon natuurlijk even hallo zeggen, maar we hebben een shirt voor hem laten maken. Ik hoop dat hij hem vet vindt. Als hij hem niet vet vindt, dan gebruiken we het niet. Dus we zien jullie het nooit. Ik ga hem even omkleden, maar ik wil wel even, ja, hij is wel dik. Nice, deze is wel dik, man. Heb jij, je naam staat erop. Shit, dit is echt fucking gangster. Dressed in black. Fucking mooi, man. Super bedankt, man. Ja, tuurlijk, vriend, dat weet je. Shit. Hoe is je leven, maat? Ja, gaat goed. Ja? Laat hem knallen. Al zenuwachtig? Nee, helemaal niet, man. Ik ben helemaal niet zenuwachtig op dit moment. Ik denk wel op de week van de wedstrijd wel, ja? Maar nu heb ik alle vertrouwen in. Trainingen gaat goed, heb geen blessures, dus ik ben alles aan het geven in de trainingen. Dus waarom zou ik zenuwachtig worden? Dat is alleen maar stress. Ja. Je vecht tegen Douglas Lima. Is dat tot nu toe, denk je, je grootste tegenstander? Ja, dat is zeker mijn grootste. Qua bekendheid is het zeker de grootste tegenstander. Hij heeft, ik denk 3-4 keer Bellator champion geweest in de welterweight division. To become a legend, you need to destroy a legend. Dus we gaan hem niet alleen winnen, we moeten hem afmaken. Dat is wel die mindset waar je daarmee om moet gaan. Hè? Daar moet jij elke dag mee leven. Dat is dat je moet vechten, dat je heel hard moet trainen, dat je vaak alleen bent, alles op het spel zet. Het is toch ook best wel kwetsbaar allemaal, het vechten. Hoe ga je daarmee om? Ja, je moet gewoon tanden bijten en man zijn, zeg maar. Ja. Het is wel fucked up, het is een heel ander levensstijl. Maar uiteindelijk heb je ervoor gekozen. Het is het belangrijkste van die trainingskampen is, zeg maar, zoals je zegt, je bent best wel eenzaam. Omdat je niet met je vrienden om kan gaan. Je hebt gewoon 8 à 10 weken heb je discipline. Op tijd slapen, op tijd opstaan, op tijd eten. Maar heb je het ervoor over? Ik zou het gewoon 20 weken lang doen. Ja. Natuurlijk heb ik het ervoor over. Hoe diep ga je? Heel diep, heel diep. Je moet gewoon een beetje dom zijn, weet je. En nergens aan denken en gewoon doorgaan. Dat is waarom ik heel goed in ben. Nee, maar, dat is dat echt zo? Dat je gewoon je hoofd moet uitzetten? Ja, je moet gewoon even af en toe je hoofd uitzetten. Gewoon niet in een training, maar als je gewoon thuis zit. Ja. Je verveelt je wel kapot, man, moet ik eerlijk zeggen. Kijk, je bent aan het trainen en dan ga je thuis. Je moet rusten, je kan niet even gaan shoppen. Je moet even die 8 weken gewoon tanden bijten en doen wat je moet doen en doen wat de trainers van je vragen. Ook al kan je een dag, ook al zou je, zeg maar, bijvoorbeeld vandaag zou ik niet kunnen, omdat ik gesloopt ben, zeggen ze toch, nee, je moet naar huis uitkomen, dan gaan we even onze training aanpassen. Maar je moet trainen, je moet gewoon luisteren. Hey, die trainingen, die zijn zwaar. We gaan vandaag ook een zware training doen. Denk je dat de MMA-atleten de best getrainde atleten ter wereld zijn? Ik geloof van wel. Ja. Want het is een vechtsport. MMA is een vechtsport van alle soorten vechtsporten in één. Ja. Dus je moet overal op voorbereid staan. Je moet hard kunnen rennen, je moet hoog kunnen springen, je moet ver kunnen springen. Al die perks, zeg maar, komen goed in beeld voor het vechtkwaliteit. Ja. Voor in die ring.
Hey, jij wil echt naar die wereldtop toe. Daar zit je al tegenaan. Mm-hmm. Als je zo'n Lima nu verslaat, dan ga je echt wel... Ik ga hem zeker verslaan. Echt weer een stap omhoog. Ja. Kijk, van die mindset hou ik. Maar hoe hou jij die mindset? Want zometeen ga je toch die kooi in. Ja. Die kooi sluit ook achter je. Ja. Die hoor je dicht gaan. Ja. En dan is het gewoon mano en mano. Dan is het man. Hoe is dat? Dat vechten? Ja, het vechten. Je krijgt van alle soorten gevoel. Ja, iedereen heeft een gameplan, weet je wel. Dus je begint met die gameplan. Ja, totdat je moe wordt en dan vergeet je je gameplan. En dan is het heb af en pijn? Toe. Nee, ik heb nu geen pijn. Maar ik bedoel, als je aan het vechten bent? Nee, je hebt absoluut geen pijn. Nee. Ik heb mijn oogkas gebroken, ik heb mijn neus gebroken, ik heb van alles. Ik heb mijn tenen gebroken in de wedstrijd. Maar dat voel je niet. Op dat moment voel je dat echt niet. Als je naar de dokter loopt en je hebt gewonnen, voel je het ook niet. Nee. Maar dan een uurtje later, ja, dan begin je wel als een oude man te lopen. Dan denk je, wow, what the fuck? Of je begint gelijk koppijn te krijgen en denk je dat je migraine hebt, dat soort gevoel, weet je wel. Maar in die wedstrijd zelf niet. Ja. Je voelt niks. Gek is dat, hè? Ja, man. Ja, had ik met rugby ook. Het is heel simpel. Ik kon dingen breken, ik kon mijn tanden verliezen, de hersenschuddingen en toch doorgaan. Ja. En op het moment dat die 80 minuten zijn afgelopen, dan sta je onder de douche. En pas onder de douche denk je bij jezelf, oh fuck. Ja. Oh shit, dit doet pijn. Oh nee, dit is ook. Dat klopt. Heb je dan pas. Maar op dat moment maakt het je ook niet uit als je wat breekt. Nee. Je denkt er ook niet aan. Ook al voel je iets een krak in je lichaam, je voelt het wel breken. Maar je denkt er niet aan. Je gaat niet even stildenken en zeggen, oh shit man, ik heb dit gebroken. Ik moet even anders vechten nu. Zeg, nee, ik heb nu zeg maar, bijvoorbeeld, ik heb nu mijn vuist gebroken. Ik ga je gewoon nog harder slaan met die vuist. Want ik moet die wedstrijd gewoon winnen. Koste wat het kost. Wow. Ja. Hey, ik wil veel meer nog over deze mentale kwestie weten en hoe jij doorbijt, hoe je het voor elkaar krijgt om op dat elite niveau te vechten. Maar ja, er moet ook getraind worden. Ja, let's go. De laatste keer dat ik met jou meetrainde, was ik een stukje minder fit. Wat gaan we vandaag doen? Stefanicio, ben paga. Het is een rustdag, hoop ik. Hij is mijn kracht- en conditietrainer. Ja. Hij is mijn kracht- en conditietrainer. Ja. Hij gaat eigenlijk wat ik weet gaan doen. Ik weet dat als je hem erbij haalt dat het kut gaat worden. Ja, wat gaan we doen? We gaan eerst een stukje intensieve warming-up. Vervolgens een stukje mobiliteit. We moeten toch nog rekening houden met zijn onderlichaam. Ja. Dus twee goede krachtoefeningen. Rotatie, anti-rotatie, core. Misschien sprinten. Ja. En eindigen denk ik met pads. Ja. Herhaling. Goed, oké. Okay. Ik ga nog veel meer vragen stellen, maar ik denk dat het tijd is dat we de warming-up induiken. Er zit dus water in een soort van de zak, waardoor je ook meteen je core aan het trainen bent en je eigenlijk uit evenwicht wordt gebracht. En het is gefocust, want als je niet focust, dan val je dus in principe om. Dit is lijp, want even voor de goede orde, dit is echt zwaar. Ja. Een beetje water in een zakje, maar specifiek hier. Voor die switch kicks en die stootcombinatie. Ja. Voor alles. Dus ik ben allemaal uitgerekend met een paar trainers en Stefan om te trainen om te vechten. Ja. Niet trainen om er mooi uit te zien. Je bent en bezig met je core, omhoog blijven. Uh-huh. Je voelt het water. Voel je alle kanten op schuiven. Je probeert het onder controle te krijgen. Je voelt het in je kuiten, je enkels. Je bovenbenen. Nou, het lijkt alsof ik net 3 sprintjes heb getrokken. Jouw beurt, maatje. Ja. Let's go, baby. Nog drie goeie. Kom op. Pak je rust, nog 2. Hup, laat. Ai. Yes. Voor iedereen die zit te kijken, zo specifiek dat het lijkt alsof we niets aan het doen zijn, maar het voelt alsof ik 10 sprintjes heb getrokken. Alles, je hele lichaam.
lekker, maar ook je moet ondertussen nadenken dat het goed gaat. Focus. Bij Castello zie je, blijft even, het is snel, het is gefocust. Hij weet wat hij doet. En ik ben gewoon maar een beetje aan het aankloten. Ja, lekker. Hij is snel, man. Ik denk in de eerste 30 denk ik, oh. En dan komt hij als een robot. Het is alleen jammer dat zijn uiterlijk daar niet mee werkt, maar voor de rest prima natuurlijk. We hebben dezelfde problemen, jammer genoeg. Hey, hoe hoog is de intensiteit altijd van de trainingen? Ja. Deze is wel langzaam, deze is wel zacht intensiteit, want het gaat meer om explosiviteit bewegingen die we vandaag hebben gedaan. Maar klopt het, ik vind dit altijd zwaarder dan heel veel gas geven. Ja, klopt. Want je moet erbij nadenken, je ego komt bij mij dan heel erg naar boven omdat ik iets niet kan. Ja, nee, je moet inderdaad bij me nadenken, maar het is ook, als je zeg maar 10 burpees moet doen, 20 jumping jacks, 20, 30 sprawls, dat is allemaal zonder na te denken. Maar hier doe je, je moet je tijd nemen en die oefening die je doet, moet eigenlijk tegen de 100% aanzitten. Ja. Dus je kan niet 100 keer 1, 2, 3, nee, dus, hup, en dan moet, pak! Hij moet gelijk, en je moet goed staan. Ja. Dat alles onder strak staat, zodat je, als je dan aanvalt, dat je gelijk weer door kan bewegen. Kijk, ik kon daar mee trainen. Hiervoor heb ik natuurlijk veel te veel gedaan en geen rekening gehouden. Ja. Maar jij moet overal, jullie moeten overal over nadenken. Ja. Je kan niet zomaar even een dagje zelf gaan trainen, want dan is alles door de war. Nee, maar ik kan dat zelf ook niet, want ik kan wel zelf gaan trainen, maar dan ga je altijd fouten maken en dan moet altijd iemand aan de buitenkant zitten en zeggen, hey Kos, borstkas meer naar voren. Ja. Kos, je benen staan te wijd. Ja. Hey, en deze handschoenen, die zijn wel speciaal, hè? Dit zijn die wedstrijdhandschoenen, maar hier zo gaan we 12 mei iemand slopen. Ik zou bijna zeggen, geef me er eens eentje, maar... Nee, leven wel hier, doet deze aan zich. Tja, dat is het zijn sparringhandschoentjes. Lever? Kan je eentje lever doen bij mij? Ja, tuurlijk. Als je dat zo graag wilt. Nou, ik wil het niet heel graag. Nee, ik wil het niet heel graag, maar ik wil een soort van wel... Ja, kijk, dit klinkt heel raar, hè. Het is helemaal niet om... Maar ik stap nooit de ring in meer. Weet je, ik ben 37. Mijn hele lichaam is kapot. Maar hoe is het om ook maar... Kijk, je hoeft me niet straks naar de dynamo's te slaan. Nee. Dat is niet nodig. Al zou je het misschien wel willen. Maar ja, geef me er eens eentje. En dan, ik wil eens kijken hoe zoiets voelt. Ja. Als ik dan mijn broek vol schijt, moet jij het wel opnemen. Ja. Ja. Komt goed, komt goed. Daar heb ik het wel voor over. Ja. Een leverstoot, toch? Ja. Ja. Leverstoot. Ja, jij denkt bij jezelf, waarom ben ik dit aan het doen? Kijk, ik doe het omdat ik wil weten hoe het is om een leverstoot te krijgen. Niet omdat ik denk dat ik stoer ben, want ik denk dat het echt heel kut is, maar ik wil het wel een keer mee hebben gemaakt. We kunnen er heel lang en heel kort over praten, geef het maar gewoon. Oké, hoe moet ik staan? Gewoon, Ja hoor. Oh ja, maar hoezo ga je ineens toch zo stoer staan? Voor de camera's, voor de camera. Ja, goeie. Die was wel... Ja, die is alsof je het licht, alsof het lucht uit je ribben wordt getackeld. En als je nog rustig blijft en goed blijft ademen, dan hebt hij heel langzaam weg. Maar ik kan me voorstellen dat als je deze krijgt en daarna nog eentje
zo overheen krijgt. Dus je gaat liggen. Oh, en dan geef je hem nog niet eens echt hard, hè? Nee. Maat, hoe overleef je dat? Oh, deze. Hij is lijp, hij is heel lijp. Oké. Okay. Wacht, Thijs, moet je wel goed staan. Want je kan hem maar één keer hebben. Die eerste keer weet je gewoon dat hij nog kutter wordt, hè? Ja. Oké. Okay. Ja, dat is helemaal niet leuk. Waarom? Oké, kom maar. En deze vinger ik nog op. Deze. Oh shit, man. Ik ben er bijna. Oké. Okay. Jongens. Als je ziet hoe mijn handen nu trillen, hier kan je niet tegenop vechten. Dus je merkt even voor degene die dus wel eens degene die wel eens MMA kijken. Als je hem krijgt, alle focus gaat hier naartoe. Je kan niks. Dus dan denk je, ja, een levensstootje. Je kan je niet. Ik heb een hele leuke J trouwens. Oh, hij vindt een leuke, wacht even. Deze is gewoon zoiets. Ja, oké, okay, ja. Zo. Gewoon een typtrap, maar okay. Dan moet je even zo zitten. Ja, oké. Okay. Maar waarom ben ik ineens zo vechter, zo'n soort van een pop geworden waar je tegenaan kan rammen? Oh, fuck! Oh, ja, deze is echt kut, ouwe. Vooral naar de derde keer. Ah, ook niet waarschuwen, bloedhond. Ah, ja, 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 maar ik ben er. Oh, shit. Oh, je kan hier niks tegen doen. Oh, joh, joh, ik ben die kuthandschoenen om ook, dat ik echt kan vechten. Oh, ja. Het is allemaal hartstikke leuk dat ik bij Glory, achter de schermen vragen mag stellen en dat ik Bellator doe. Maar als je niet weet hoe het is om het te krijgen, dan kan je er ook niet over praten. Maar ook al voel je hem aankomen, je gaat spannen, je krijgt het. Deze deed precies goed, want ik let even niet op. We zijn letterlijk en figuurlijk kapot gegaan. Wij gaan met de Xoon gaan wij Costello sponsoren naar zijn gevecht. 12 mei in Bellator vecht hij tegen Douglas Lima, dus zorg dat je erbij bent. Alle informatie over het gevecht staat gewoon in de beschrijving. Dames en heren, ik heb echt nog last. Het is mooi om met zulke wereldtoppers mee te trainen, maar ik moet er altijd even van bij komen. Dus voor nu sluit ik af, vergeet niet te abonneren. Tot later en probeer Costello overal te volgen. Probeer met hem mee te leven naar zijn wedstrijd toe, want dit zijn echte toppers die meer aandacht verdienen. Dankjewel.